Nou, ik eet het eerst pannenkoek met appel en rozijnen en dan nog een balletje vanilleijs erop en een dikke slag. Dat vind ik heerlijk. Met litjevlees, koude carpaccio, barige hazelmarensaus. Ach, dat ken ik al helemaal. Gewoon even eten bij de pleats in Burgum, want er staat het al hier op elkaar. Hoi, ik ben Beatrice. Sita. Ja, we willen iedereen even bedanken. Die hebben jullie het al hier. Dat weer helemaal super. Ja, we vonden het hartstikke leuk bij deze evening van de Friese kaart. En we hopen dat meer bedrijven uw initiatief opvallen zullen. En dat ze de gastvrij Fries award winnen zullen. Ja, wij zitten vanzelf zelfs in de jury, dus door geen best en verras dus. Meid zullen wat moois zijn. Ik ben tegen nieuwsgierig. Ontzien. Doei doei!